Oké, we beginnen met de stenen. Daar plaatsen we nog een rij stenen, denk ik, bovenop. Ja, blauwe wol plaatsen we erop. Het wordt dus een Steve mannetje van Minecraft. Sorry, foutje. Zo, we zijn klaar met de blauwe wol. Nu gaan we ik had de planken op plaatsen voor de armen. Een rij van vier. Nu even nadenken. Ja, daar komen er dus nog een paar bovenop.
Ziezo, we zijn klaar met de linkerarm. Nu gaan we naar de rechterarm. Bijna klaar met de rechterarm. Voilà. Nu gaan we de buik plaatsen. Weer even nadenken. Dat doen we met gekleurde wol. Dan gaan we de twee armen dus verbinden. Maar er moet een opening tussen, want daar komt nog straks een stuk van de nek, denk ik. Nee, dat is niet hier, sorry. Mijn excuses. Zo, daarmee zijn we klaar. Nu gaan we over naar het hoofd, volgens mij. Nee, we gaan nog verder met het lijf. Ja, het is de eerste keer dat ik het mannetje maak, dus ik vergis me soms wel. Dus moeten we terug eikenhouten planken tussen plaatsen voor de nek. Twee aan elke kant. Nee, excuseer me. Nog een kleurbol erbij. En nu de nek. Ja, zodat ze samen kunnen verbinden. Twee blokjes te veel. Voilà. Daarmee is het lijf klaar. Nu gaan we over naar het hoofd.
Voor het hoofd kiezen we weer eikenhouten planken, want dat is de kleur van het lichaam. Het hoofd gaan we in 3D doen, dus het wordt een soort van kubus. Het langs van voor stikt het er een beetje uit. Dat zal je wel zien. Daar zit hier nog mijn kutmannetje in verte en mijn minion ook. Ja, voilà. Die kan u terugvinden in andere filmpjes. Nu gaan we een tweede rij van eikenhouten planken bovenop doen. Maar met weer een opening tussen, want daar kan ik plaats voor de mond. Het is ook een doel. Daarvoor kiezen we. Even denken. Zo uitzien. Daar doen we dus nog uit de eikenhouten planken boven. Hier gebruiken we dan blauw wol van ogen. Nu gaan we er witte wol naast zetten voor de pupillen. Dan komt er nu het haar, ook met bruine wol. En dan nu weer eikenhouten planken. Oeps, in de twee. En voilà, Steve Minecraft is klaar. Ik denk dat u erbij was. Dit was Drizzy. Tot de volgende keer. Dag.